Nou, de afspraak had krijgt West. Nou, wat kun je dan het beste doen? Als je een afspraak gewoon had, nou, dan ga je natuurlijk even naar het neusje van de zalm. En dan heb je een lekker... Ik weet nog ook wat het verschil is tussen een vrouwtje en een mansje. Oh, Makreel. ja, nou. Als het een vrouwtje is, dan had het een bekje. Geweldig. Van smaak. Nou, zo fiets ik dus altijd wat naar het werk daar. Dan fiets ik je wat door Gouden. Even loeren wat hier aan te doen is. Vaak net zo vol. Gouden de gekste. Gouden de gekste, zeg ik altijd erop. Ik altijd Gouden de gekste, hey! Elke dag fiets ik dus van Watten naar Ljouwert en van Ljouwert naar Watten. Oftewel 24 kilometer ongeveer. En Joert fiets ik een keer mee. Ja, ik zei het je Bart, jongen, kom ik eens even deel, joh. Fiets ik eens aan die kant uit. Dan weet je wat het voor me is elke dag, wat voor een martelgang. Hoi. Dit is het mooiste onderdeel eigenlijk van mijn fietstocht. De afdaling richting Ljouwert. Komt het statie weer mooi in zicht. Sjen. Ja, ik weet het zo. Is vast. Geweldig. Jongen! Het is nog heel vers, hè? Het zit op vers gebrand op 1 Dat is november. wel lekker, ja? Ja, maar is een ding dan? Volgens net de fret nou. Hebben we nooit op iets zo'n ding? Ah jongen, ja, nee. Een pinda. Maar niet los. Nou, maar laat de koffie maar zitten, joh. Ik heb op even die ben op, dan ben ik er eigenlijk op. Geweldig. Nou jongen, het ook eens met die eentje, hè? 24, jongen, een hele prestatie. Ja, gefeliciteerd man. Ja. Hey, te gek. Dank je. Oh, wat zijn we blij. Oh, wat zijn we blij. Niet omdat hij jarig is, maar om de vreterij in de gloria. Hey. In de gloria. Hij leven hoog. Oh, zoiets. Net zo. Dit is jongen op dat heen. Hartstikke gezellig hier op kantoor, want ja, Bart die is 24 geworden, hè? Een hele leeftijd natuurlijk, dus maar we vieren. De volgende gast die ik al voor de... Sure? Jongen. Trouwe kijker van de show. Jazeker. Ja, dan mag ik eens even naar de heen en gebeuren. Dankjewel jongen. Je bent even op de fiets gestaan. Dus met me is Joert even op kantoor, want die wil haar concept, wat prettig op gewicht is, dat wil ze verhoren naar iets nice. Wat wil hem krijgt? Wat wil hem nog even aan dan? Ik wil graag een mensen bereiken Ja. met eerlijke voeding. Ik hou aan een menu eten zien van een alleenstaande man en die heeft me het volgende bericht gestuurd. Of tenminste via Monique. Ja, het eten van mem wie ek perfect. Sinds met zien haar dat ze mij glans door het examenkamer is. Haar champignonsop hier een heel tongstrijkend smaakje. Tongstrijkje in de geruchten. Tongstrijkje, jasses. Ik vind dat klinkt ook wel een beetje apart, hè? Tongstrijkend. Wie tongstrijkend, dan denk ik ook wel een beetje... Ja, maar wat vind je? Tong... Oh nee, is dit meer wat? Nee, dit is een zeer beperkt boekje. Ja, ik ga grutten. Nou, Ze had een Engelse tongslag. Tongslag. De hoen begon de baas te bieden dat hij joh hem een tongslag. Geweldig. Oh, het roept je wel lekker. Oeh, ik ben nog gitarist hier. Ik probeer altijd, als ik wat Iers zing en zo, dan is het meestal met de Iers accent. Ja, ja. Maar je leeft wel echt in, zou ik maar zeggen, in de muziek. Dat probeer ik wel. Alleen het enige wat ik niet kan is, Nee. hoe heet het, streektaal. Streektaal, Fries of zo. Ja, nou ja, als ik het Want dat liedje wat je net zong, daar hebben we ook een Friese variant Ja, dat weet van ik. inderdaad. Ja. Dat weet ik, maar Ja. als ik bijvoorbeeld een Nijendijs zit te zingen, weet je wel, en, Ja. als ik dat hier in Kun je hem Friesland... doen of niet, of? Een klein stukje. De nacht is voorbij, de zin is vrij, om weer te gaan. De vogels van ons rennen zonder zin. En het is grappig, hè, dat ik gewoon helemaal geen Fries kan. Geweldig. Blij dat ik glij hier. Hè? Ja, goeie. Nou, goeie dag. Goeie dag. En blij nou? dat ik glij. Zit voor de camera gewoon een goed humeur, hè? Ja. Heb je niet een good mood? Hè? Een good mood. With a bad mood. Ja, wees. Wie nou? Hoe weet het nou? Ja. Ja, goed. Maar joh. Ja? Maar joh, Hoe is het met ja? Suzanne? Ja, best. En hoe is het met Suzanne? Ja, best. Ja? Wat geef het van?
Jimmy Eat World. Voor mij kun je beter kappen, want ik heb het idee dat ik geen enige zin in heb. Lekker enthousiast allemaal. Nou, je kunt het elke week enthousiast wezen, toch? Nee, het houdt een keer op. We heet het Bad Mood, hè? Is laatst stoïcijns te willen, Peter? Onze band heet Bad Is laatst Mood. stoïcijns? Wat wil je dan? Is dan? Wie heet de Bad Mood? Bedoel hij? Bij die ene jongen, dan wil ik al 4 drinken hier. Ja, ik ben er niet bij, ja. Ja, we zijn bij de band bezig om een ideale, of een perfecte Jolke-imitatie te leren. Maar ik weet het niet, ja. Lekker hotel, jongen. Heerlijk. Maar ja, Lekker bier, jongen. Heerlijk, joh. Heerlijk. Jolke slaat op al. Geweldig. Jojo skateboard, ik wil. Nee. Nee? Het is wel, ze moeten magneten hebben aan hun. Nou, Knap hoor. nou. Gaat het een beetje? I don't speak Dutch. Oh, je don't speak Dutch, oké. Ongelooflijk, zei ze. Vond je het leuk filmpje er dan toe omheen? Vond je het meer zien? Abonneer je dan op de Frieske Vlogger. Tot de volgende keer. Hoppakee. Geweldig.